Ook originele Apple-batterijen raken defect en kunnen opzetten. In dezelfde week 2 keer een iPhone 15 Pro. Op de beelden zie je de schade die de batterij heeft achtergelaten. Beide klanten hebben enorm geluk gehad dat het enkel bij een vervanging van de batterij is gebleven. Een opgezette batterij herken je onder andere aan een scherm of achterkant die uit de kast wordt gedrukt. Dit is het best zichtbaar zonder hoesje. Bij een defecte batterij zet je direct je iPhone uit en maak je zo spoedig mogelijk een afspraak voor vervanging van de batterij. Vanzelfsprekend is opladen uit den boze, vanwege het potentiële brandgevaar. Wij bieden verschillende batterijen aan, onder andere origineel Apple.